De effecten van klimaatsverandering, zoals zeespiegelstijging en de toename van extreme weersomstandigheden, zijn ook in Suriname te merken. Om de bevolking te helpen zich hieraan aan te passen, heeft het Global Climate Change Alliance Suriname Adaptation Project samen met de Surinaamse overheid en lokale partners projecten ontplooid om de verzameling en analyse van klimaat- en hydrologische data te verbeteren. In samenwerking met de Meteorologische Dienst en de Waterloopkundige Dienst heeft het GCCA Plus Suriname Adaptation Project 11 automatische hydrometeorologische instrumenten aangeschaft. Met betrekking tot dit project GCCA Plus UNDP doen we eigenlijk een stationsuitbreiding om klimatologische data te verzamelen en eigenlijk ook bij te houden, zodat we het weer en klimaat kunnen blijven monitoren om eventuele veranderingen te identificeren. Binnen het GCCA Plus Suriname Adaptation Project zijn er totaal 16 instrumenten geïnstalleerd, waarvan 5 telemetrische instrumenten al in het bezit waren van de Waterloopkundige Dienst en 11 instrumenten zijn aangekocht door het GCCA Plus project. De Anton de Kom Universiteit heeft ondersteuning geboden bij de installatie. We hebben dit project ook helpen begeleiden en uitvoeren. Onze taak is in feite onderzoek te doen, maar tegelijkertijd ervoor zorgen dus dat wij bij zijn met de ontwikkelingen. De data die in feite hieruit zullen voortvloeien kunnen we ook gebruiken voor onderzoek. En inderdaad, het gaat om klimaatverandering. En niet zozeer meer voor ons om de gegevens, maar meer om te kijken op welke manier we data kunnen gebruiken voor klimaatverandering. Welke kant gaat op? Een belangrijk aspect van klimaatadaptatie is het kunnen voorspellen van onder andere extreme weersverwachtingen. De nieuwe instrumenten die zijn aangeschaft en geïnstalleerd zijn satellietinstrumenten, dus wordt de informatie nu digitaal en automatisch aangeleverd. De hydrometeorologische meetapparaten zijn geïnstalleerd op strategische locaties in de kust en het binnenland van Suriname. De telemetrische apparaten gebruikt voor dit project zijn uitermate geschikt om op afgelegen locaties ingezet te worden, omdat de apparatuur uitgerust is met sensoren en radio's, waarmee data verzameld en via satelliet of gsm-signalen verstuurd kan worden naar de instanties die deze data analyseren. In Suriname wordt de verzamelde data opgeslagen en geanalyseerd door onder andere de Waterloopkundige en de Meteorologische Dienst. Om deze instrumenten goed te kunnen onderhouden, zijn medewerkers van WLA en MDS getraind in het installeren en beheren van de instrumenten die aangekocht zijn. Deze training is verzorgd door de Caribbean Institute for Meteorology and Hydrology. My job on this particular mission is to inspect installations and check the functioning of all the equipment on the stations that have been installed in the project. Voor goede voorspellingen is er data van tenminste 30 aaneengesloten jaren nodig. Hoe langer en completer de datareeks, hoe accurater de voorspellingen. In het kader hiervan is er aanvang gemaakt met het digitaliseren van long-term historische data van de Meteorologische Dienst. Het project die de Meteordienst doet samen met het GCCA Plus project houdt in 1. alvast het digitaliseringsproces, 2. is het uitbreiden van ons stationsmeetnetwerk. Het digitaliseringsproces dat houdt in het digitaliseren van historische data, historische klimatologische data wat de dienst heeft. Dus het hardcopy, alle papiermateriaal die wordt gescand en gefotografeerd. En daarnaast worden de data waar nodig, waar er is, direct ingevoerd in het databestand. Mevrouw Salons, hoofd van de Meteordienst, heeft me benaderd. Dus dat was toen ik al met pensioen was. Heeft ze me benaderd om, als ik mijn medewerking wil verlenen, om te helpen het archief te digitaliseren. Kijk, het resultaat is dat het archief nou gedigitaliseerd is. Voor een heel grote deel. With this instrument, you can measure the water level, and that water level it is stored digitally. En bij die water resources gedeelte gaat het erom dat er
assistentie wordt verleend in het versterken van onze capaciteit voor de dataverzameling. We hebben daar ook een boot gehad met buitenboordmotoren. Dus dat is, de bedoeling daarvan is dat wij mobieler worden voor het onderhouden van deze instrumenten. Deze instrumenten zijn digitaal telemetrische instrumenten. Het is zo dat vanuit kantoor data kan worden opgevraagd middels satellietverbinding. Er zijn nieuwe instrumenten aangeschaft, zoals ik naar voor heb gebracht. En daarnaast hebben een aantal medewerkers van ons, 4 stuks, deelgenomen aan een training dat in het kader van dit project verzorgd werd in samenwerking met de universiteit. Het betreft het modelleren van grondwater. Om het gedrag van onze rivieren te kunnen voorspellen, zijn zowel nieuwe metingen als historische data van de meteorologische dienst en de waterloopkundige dienst nodig. Deze informatie wordt gebruikt in het hydrobit-model waarmee patronen van specifieke delen van de rivier uitgaande van verwachte weeromstandigheden gesimuleerd kunnen worden. This is a wonderful group. There's clearly a lot of expertise and knowledge here in Suriname. So with the model, we trained water resource managers how to explore the state of water here in Suriname. So where do the rivers, how they flow, when is water available. Er zijn een aantal mensen getraind van de diverse instituten die verantwoordelijkheden hebben op het gebied van water, zoals het NIMOS, Overliggend Waterschap Multipurpose Quarantijnproject, de ministeries Openbare Werken, Transport en Communicatie, Natuurlijke Hulpbronnen en Regionale Ontwikkeling. Ik heb de training als heel goed ervaren, omdat we dit heel goed kunnen toepassen binnen onze organisatie. We kunnen dit model verder toepassen om bijvoorbeeld te kunnen plannen, voorspellingen te maken wat betreft klimaatsverandering. I think it will bolster the state of the science here in Suriname. It will help prepare good science for answering questions such as, will there be enough water in 50 years? How will saltwater intrusion impact our aquifers? How will the environment around us survive climate change in addition to how we as humans adapt? The idea is to get a good understanding of the precipitation, the water level, and environmental factors which can contribute to climate change in this particular region. I think the best way to move forward is to keep the momentum. There's a lot of excitement in this group. We've learned how to apply these skills within the confines of a workshop. Now we need to take them to the real world. So each of our workshop participants can find problems to solve using this model, and then hopefully we've built the skills for them to go forward and do that. Afgezien daarvan zijn de data die verzameld worden nodig voor het plannen, voor het beheren en het onderhouden van watersystemen, het benutten van het water, het beschermen van de wateren. Dus dat is naar een grotere verband, dat is meer in een beleidsmatige verband. Hier kunnen ook gebruik maken studenten, maar ook kunnen gebruik maken van mensen van buiten. Dus deze gegevens zijn bijzonder belangrijk voor iedereen. En daarom het wens is om dan zoveel mogelijk zulke stations te hebben in Suriname.